Na de vakantie hebben we alle automatische instellingen uit het systeem behalen. Dus dat de kachels net meer altijd op bepaalde tijden gaan, maar gewoon aangaan op het moment dat ze gebruikt worden. Voor een soort sjerken binnen de hege energieprijzen een probleem. Ek de Ikker in Burgum verneemt dit zo'n te simmer kleer is. Ze waren verplicht om maatregels te nemen. Voorheen gaan we het automatisch aan, nu zou het meestal komen, dat doen we morgen, of een jelle van tevoren. Bijvoorbeeld als het kerken, daar doen we de kachels aan 3 kwartier, een jelle van tevoren aan. En als de meesten komen, is het lekker warm. Dus dan ervaren ze dat krekkershoors. En als dan de warmte bent en het dienst begint, dan draaien we de thermostaat waarom naar 16 graden. En dan blijft de warmte wel een hele tijd hangen. We hebben meestal het advies, neem een jas mee, krijgen ze in de coronatijd, lees je maar naast hem del, maar denk je, hey, het wordt wat kouder, look dan het jas komen. Voor de winterperiode zocht Piet voor eerst geen probleem. En zal dit dan eerst echt de oplossing blijven? Dat kan betekenen als het kouder wordt, dat de mensen misschien krijgen wat die de jas aan moeten. Maar goed, ze accepteren het wel en ze begrijpen het wel. Ze doen het thuis zeker, dus waarom zullen we het niet doen? Uiteindelijk moeten we de kerk in stand houden financieel door de leden. En dus het is een noodzaak. Piet is blij met de positieve reacties van de kerkengangers. De meesten hebben gewoon begrip voor de situatie. Bepaald heb ik de kosters en de vrijwilligers, wat best wel een hele protte binnen, die reageren al, ja prima, goede manier. En de meesten die het in kerken treft in lokaal, ja, ze reageren positief. Ze snappen het al.